Wat moet er gebeuren? Ik zal even de shit afspuien. Die had zijn chains dien, dus kijk ik hem wel leeg. Ik heb een skiermaatje. Dat jij er al bij nu, als het spul smarren weer zet en dat ik was keer. Ja, die het hebben nou. Wetten eruit en dan kunnen we de volgende keer zo weer opstarten. Voorbereidingen. Oké. En nabereiding. Oh, dat is maar nummer. Nabereiding. Nabereiding, ja. Mooi woord, no? En je hebt het ook gehad? Wij hebben het behoorlijk druk aan, ja. Behoorlijk meestal hoe de vliegen handen, wel gezellig. Dat redden we het ooit, hè? Ja. Ja, ja goed. Dus je mooi wel hoe het heen gaat. Kun je meer aan de slag? Mensen luisteren, het is hartstikke leuk natuurlijk als we draaien, maar heeg water is natuurlijk vind ik niet mooi. Vooral het gebieden eronder sjouwen, maar... Ja goed, de traan even een oors aan de oors, Ja. kennelijk. Ja. Nou ja, dan hebben we zo'n dag aan draaid. Dus dat is wel mooi. Dus nou een beetje bijkomen? Ja, wat is bijkomen. Je doet je werk, hè? Ja. Dan ben ik gewoon terug. Van het weekend maar weer bijkomen, dacht ik. En weet ik stressen? Of, Stressen? Nee. Waarom moet je stressen? Ja, weet ik net. Nee, ik vind het net stressen. Het is die werk en het is gewoon, je doet het gewoon. Ja. Maar stressen? Nee. Nou moet er al iets gebeuren, zei van wat verdikken, het gaat helemaal op elkaar verkeerd, maar dat valt reuze mee. Het ging wel goed. Ja, dat vond ik wel. Wel leuk draait. Ja. En eens een keer met draaien shuttles en constant en dat is ook wel weer wel leuk. En meestal hebben we het en nu is het met draaien geweest. Eén keer een fjouwer erbij, maar dat weer maar even. Dus die op vol vermogen? We hebben op een goed vermogen hebben we je draaien, ja. We hebben er heel wat uitgegaan. Ja. Al wat met je beiden op een soepen moeten, dat redden we net op. Dus dat Nou, dan ben je nog nooit met mij in de kroeg geweest. Nou. Nee, maar goed, het zijn bulde liters. En als dat met je beiden opzoeken moet, dat redden we net op, ja. Nee. Ik hou van een beetje nostalgie van vroeger. Ik hou net van, ik heb geen wetterkoker, ik wil een fluitketel, zulke soort dingetjes. En die had ik een theemoedse bij. Ik wil graag zelf een theemoedse hebben, nou ik kon ergens in Fina. Ik denk van ja, nou ja, ik heb altijd binnenkleernijd van, ik heb zelf een klein meidje, dus toen ben ik zelf hier een meidje. Nou die heb ik eigenlijk direct verkocht en mijn schoonzus georganiseerd aan markten in Bekeep. Nou ja, ik denk, we zijn op de markt staan mijn theemoedse, dat heb ik eigenlijk heel vlot alles fut. En nou ja, van het hier komt aan het oor. Mijn broer zei van, nou, het is misschien wel leuk om een website te beginnen. Ik help die wel even. Nou, en zo is een website ontstaan. En nou ja, ben ik eigenlijk aan het nagaan. En ik hier heel gauw mijn eerste bestellingen. Dit is een geliefde theemuts, die werd ik om protten besteld. Die met Joet ik nog fut eigenlijk. Dat fjouw Jolien vaak nog wel gang. Die reed blauwe, maar wit. Ja, echt dat Holland. Wat op het moment wel heel hip is. Mini cupcakes. Nou ja, daar probeer ik dan ook wel wat leuks van te maken. Dit is eigenlijk een gedienroesel. Ik vind ze leuk, die baltjes. En die lim ik erop. Dus voor Ben ik heel leuk om te doen. Tenminste, mijn Ben maakt ik wel gauw eens even wat leuks. Ik maak eigenlijk alleen nog maar wat ik zelf leuk vind. Want als ik begin mij te denken van, god, dat zou ik toch wel leuk vinden, dan gaat dat het meest in. En ik hou net van die oudballige stofjes. Ik hou van hippe, leuke stofjes en een beetje tierlantijn en versieren. Kijk als deze mooie Friese roosjes. Die kent iedereen vast nog wel van vroeger van de bedstee. Nou, dat vind ik prachtig. Dit is een heel oud stofje. Nou, ik vul dus de theemoeds met, ik kom uit Duitsland, baumwoelen. En ik vul hem in gedeelten dan in wezen. Ik begin met het boppenrestaurantje. Hoe vaak zitten we net af? Vroeger deed het en vroeger werd het vaak heel goed. En vroeger stond ik op de tafel.
Dat komt er een beetje weer om. Jullie beb ik hier? Dat weet ik eigenlijk net. Dat weet ik net. Mijn mem wel, maar mijn bebe weet ik zo net. Het zou vast. Daar heb ik nooit op letten. Ik ben nooit met theemoetsen bezig geweest tot 4 uur alleen.